In het Wetterskip ben we 13 weken lang efter de schermen bij Wetterskip Friesland. Deze weken sjoggen we in het veen, want de Frieske veengebieden verdampen om zo aan alle kanten ontwetteren worden. Deze ontwettering had dus een protte bracht. Het wordt mogelijk om moeras economisch te ontwikkelen door de landbouw en veeteelt. Maar het gevolg is wel dat het veen inklinkt. Hier rond de Keia. Dit is mijn groen, ja. Werd ik op Björken. Ik wil boeren worden. En dat is mijn toekomst. En zo is het erom. Ik heb nooit gedacht dat er ooit een moment komt zo dat ik natuurontwikkeling zou. Als stadsjugste, dat is van het Frieske Geer. Ja. Ik moet zeggen, het Frieske Geer had er een schitterend mooi natuurgebied te lezen. En min, dat leidt 21 leger als dat. 80 jaar lang leidt op dezelfde hechte. Dat is inpolderen. Ja. In de 30e jaren van de vorige eeuw. Ja. Daar is niks ongebeurd. De ontstaansgeschiedenis is ook de kracht meteen van veen. Namelijk, het ontstaat in het water en het is ook uitstekend in staat om hele grote hoeveelheden water vast te houden. Op het moment dat je daar een sloot in graaft of een greppeltje in maakt, dan ontwater je dat veen. Dan trek je eigenlijk het water uit dat organisch materiaal. En dat organisch materiaal reageert daar meteen op door te gaan oxideren. Het water maakt een maatje dat de boeien elke keer ongeveer een centimeter per jaar zakt. Ja, en op een gegeven moment jouwt dat natuurlijk een probleem, want dan komt het waterpeil steeds dichter bij het maaiveld. En in de tijd in de overkaving is het waterpeil hier op 90 centimeter zetten. En we zijn 40 jaar verder en we zitten nu ongeveer op min 60, min 50. Nou, daar is als boer zijnde nou al maar te borken, maar zo we naar 40 jaar verder werden, dan zou het water op land staan. Als het maaiveld daalt, moet het waterschap over een periode van 5 jaar of over een periode van 10 jaar het slootpeil, het polderpeil ook weer aanpassen. Dus wij malen als waterschap om aan de wensen en eisen van de landbouw te kunnen blijven doen, malen wij eigenlijk daarmee ook het maaiveld steeds verder naar beneden in de veengronden. Nou, als we dat blijven doen bij ongewijzigd beleid, dan verdwijnt over een groot gedeelte van Friesland het areaal veengrond. Ik ga hier intensief boeren geweest. Door omstandigheden, gezondheidsomstandigheden, moest ik afscheid nemen van de melkveestapel. En ik had nu nog vleesvee en skiep en we doen een natuurbeheer. Boer Romke Kinderman die na zijn gezondheidsproblemen Silon ek duur verkeepje kind door een bargeboer. Maar dat dier net. Als het puur van de grote winstgisten, ja, dan was net een natuurbeheer beginnen. Nee. Ja, daar had ik het altijd heel mooi gevonden als je aan het water bent. En je kan natuurlijk net het huis verplaatsen naar het water. Dat is een utopie. Maar ik heb het water naar het huis gebracht. En dan heb ik hetzelfde bereikt. En dat vond ik wel heel mooi. Op het water leidt heel weinig natuursubsidie. Maar ik had toch niet om, wat ik al zei, ik vond het mooi. Hier zit ongeveer nog een 1,80 meter veen en dan zitten we hier op een zandlaag. Ja, we kennen heel veel uitvinden, veel kosten daarvoor het maatje. Aan de andere kant zitten wij, ja, als we het nou rustig zien gaan litten, en dan kost het net vol hield. En op een gegeven moment pakt dat waterpeil een liet beetje naar beneden aan en dan last het probleem zich uiteindelijk ook weer op. En nog heel veel te gaan investeren in dat land, ja. De politiek vindt het wel makkelijk, die zegt dat we door het waterpeil omhoog en dan is het probleem opgelost. Maar zo simpel is dat helemaal. Als het waterskip maar terugpompt om de veengroen droog te houden, dan worden de kaden voor de A4-kanalen heel tijd kwetsbaarder. Kunnen die kaden tot hoe lang en tot hoe ver en met welke inspanningen of investeringen kunnen we dat met die kaden in stand houden? Dus dat is wel een belangrijk aandachtspunt erin. Dat het veenpakket heel fort oxideerd is, bloot er zon en leem oer. En dat is van het waterskip heel duur om landbouw geschikt te houden. In 2050 zou al 3/4 van het veen verdwenen wezen even zonder ziekers. En de kosten voor het aanpassen van het watersysteem is van de belastingbetaler. Op het land van Romke Kinderman zit een broesplak waar het waterskip met alle partijen op zoek gaat naar alternatieven voor de landbouw.
Wij zijn hier eigenlijk in een hele innovatieve setting dwaan om te zien wat is dan het effect van hege waterpeil. Kun je leesdodders erop kweken of kun je veenmoos erop kweken? Er wordt een soort onderzoek dienen. De boeren die stellen wat percelen beschikbaar om dat dwaan te kennen. En zo proberen we net alleen om maatregelen te denken, maar ook nadenken over die effecten van maatregelen. Het tweede voorbeeld is dat we voor het gebied de diepe veenpolders voorstellen om het peil drastischer te verhogen, naar plasdras of zelfs water op het land. Daar is zelfs een vorm van landbouw mogelijk, melkveehouderij, koeien op stal, jaar rond. Met de huidige techniek is het nevens Romke Kinderman best wel mogelijk om op wierterengroen yield te verdienen. Ik bouw een mooie lichtbokstal waar de kei dag en nacht, zomer en winter binnenwijzen kennen. Ik pas mijn materieel aan om op hele wierte groen te werken. Ik vuur hier die kool met gas. Mijn mais keep ik ergens ommimpeld in Duitsland van hegere groen. En op die manier zorg ik de zaak groen te krijgen. In combinatie met een boerencamping of wat dan ook. Vroeger werd in combinatie met een stille kroeg. Maar ja, dat mij ook al net meer. Ik ben een enorme voorstander van wildkamperen. Dat vind ik leuk. De natuur en de Erde is van iets mijnlander. Waarom zo'n dan het zeggen kennen. Die omslag naar een toeristische landbouw kan alleen nog maar dat de regels ook wat soepeler worden. Maar het mij net. Kinderman wil zijn loon ook wel omzetten naar bosk, zodat het veenweg groeit. Maar zoals de regelgeving nou is alles sabot dichtdemmeren, dat ik het net niet eens ken. Ik had zoek ik het op eigen kosten de waan. Eerlijk is eerlijk, het kost wel yield en dat moet ergens betellen worden. Alles is duurder worden, maar zo'n hier in zondag is de molkenprijs nog gelijk. Blijkbaar willen we het samen. Daar is iets scheef. Ja. Die prijzen moesten mij stegen wijzen. De prijzen stegen net, maar de groen om de borkerij zakken wel. Ja, het gaat hier nog zo hut net meer, omdat je dan een keer bijlijn en opline. Maar het zakt het wat minder hut dan in de eerste jaar zakken. Dat gevoel heb ik wel. Ja. En je leest er net wekker van? Of, Nee, we starten op een gegeven moment weer wat aan. Dat is sterk als met de bestrating met het huis. Op een gegeven moment maakt er een weer op naai. Maar ja, je kent niks als je en dan leidt er strak bij. Je kent alle negatieve, ik ben positief benaderen. moet je meebewegen. Maar je moet je blauwe aanpassen aan de situatie. En als je dat net doet, als je net aanpassen kan aan de situatie verandert, ja, dan heb je in de regel even, zo heb het. De boeren in de delen begrijpen de situatie en willen er wel mee denken. Dus wij hebben in ons gebied direct jongen van, ja, hoe zullen we, wat zou er gebeuren als we het waterpeil hier een beetje omheen brengen? Wat voor problemen krijgen we dan met de maatjes? Dus alle boeren in het peilvak hebben bij elkaar om tafel zitten en zeggen van, nou, als we het waterpeil omheen doen, wat is je sto, wat is je sto? En wij zeggen eigenlijk wel dat de boer die tekst bij het gemaal zit, ja, die zit ook op het leegste punt. Die krijgt weer te voeten, terwijl die boer die op het einde van het peilvak zei, ja, dat is niet meer lege nacht, zo een beetje omhoog kennen. Dat zou betekenen dat we het nog technischer meidje dan het al is. En dat is duurder. En de groen zakkert lieke hut. Art. Art en art besteedt net. Maar als ik een zoon hier, dan heb ik dit misschien minder snel doen. Ja. Maar als ik nou een zoon hier en die zoeken graag boeren willen, dan heb ik hier geen spijt van. Maar dan zei ik wel van, zal ik je wat vertellen, jong? We stappen in een auto, we rijden richting Duitsland en we kepen daar een plaat. Als de bodem net daal laten wordt, dan mag die hele groen begroeien laten worden, zodat die zinnen die groen net aanreikt. Dan maakt voorkomstig uitdroging van bovenaf. Dus dan mag je hem echt bebossen of verroegen laten. Maar ja, of we moeten hem onder water zetten. Ja, beide leven net zo volop. Dus in het tijdsgevricht van 2015 was de Veenweidevisie een goed kader. Want er zit een politieke, dus democratische afweging zit erachter. Of ligt eraan ten grondslag. Wat niet wegneemt dat als je inmiddels naar het Veenweidegebied kijkt en naar de Veenweideproblematiek, met het klimaatakkoord van Parijs en de kabinetsformatie en de afspraken die Rutte 3 nu uitwerkt in het klimaatakkoord, er weer opnieuw naar dat kader gekeken zou kunnen worden.
zou moeten worden. En ook door provincie en wetenschap samen opnieuw naar dat kader gekeken wordt. Van, goh, zijn er nog mogelijkheden? Zijn er nog aanleidingen om verdergaande maatregelen te treffen? Recreatief bezoeken zou dit inderdaad een prachtige optie wezen. Maar dat betekent wel dat in sommige gebieden de veehouderij en de landbouw opnieuw worden moet. Als we het peil verhegen, komt er ook nog minder CO2 vrij. En dit zoen werkt nog broeken kennen om CO2-compensatiegelden uit het bedrijfsleven te broeken. Nevens Jan van Rijen is het schande dat die gelden nou naar de bossen van Rusland en Brazilië verdwijnen. Na je weekend ben we achter de schermen bij de 3 mooiste gemalen van Friesland. Het Nijgemaal in de Diek bij Marem, het Hooglandgemaal en het Woudagemaal.